De imkervereniging Regio Venray bestaat 100 jaar. Een bijzondere mijlpaal die niet onopgemerkt voorbij kan gaan. Nou, de imkervereniging die stimuleert dat jonge imkers kunnen beginnen met bijen. Maar stimuleert ook dat er wat gedaan wordt aan de biodiversiteit. De biodiversiteit zorgt voor voedsel, niet alleen voor de honingbij, waar wij eigenlijk voor staan, maar ook nog voor heel veel andere soorten solitaire bijen en wespen. En je kunt wel hele mooie bijhotels maken, maar als je niet zorgt dat de bijen en wespen die zich daarin nestelen niet kunnen eten en geen voedsel hebben, dan zullen die bijenhotels ook onbevolkt blijven. De vereniging heeft zich inmiddels genesteld op de Boerenschans in Merselo. Ja, op een gegeven moment hadden wij de schans, althans het grondlichaam ervan hadden wij klaar. En we zochten echt aansluiting bij activiteiten die in die oudheid of in het verleden in dit gebied waren. Daar zit onder andere bij de schaaphouderij, maar ook de bijenhouderij. En toen kwamen wij in contact met imkers die dus een locatie zochten waar zij hun bijenstal onder konden brengen. Nou, dat paste precies in ons plan. Nou, we hebben heel lang in Overloon gestaan in het zoopark in de botanische tuin. Die is helaas verdwenen vanwege woningbouw. En daarvoor zijn we bezig geweest met het Odepark. Alleen door vandalisme moesten we daar stoppen met imkeren. Omdat elke week een nieuwe kastel neerzetten, dat was niet leuk. En ja, het laatste hoogtepunt is eigenlijk hier zeg maar de realisatie van deze bijenstal. Voor Venray is de bij een belangrijk symbool en ook terug te vinden in bijvoorbeeld gemeentelijke onderscheidingen. De bij was vroeger heel belangrijk en vooral in deze streken van de Peel. Dus toen waren er veel meer imkers en heel veel mensen hadden zeg maar ook bijen. Want er was heel moeilijk aan suiker te komen. En je had was nodig voor de kaarsen. Dus, en de Peel was een heel goed draggebied vanwege de heide. En ja, Venray ligt in de Peel, dus vandaar ook dat de bij, wat voor een grote economische betekenis had vroeger, ook in het wapen van Venray opgenomen is. Deze zomer wordt er aardig wat wespenoverlast verwacht. Imker Mart legt uit hoe dit komt. De wesp die eet vooral vliegen en muggen. En dat doen ze tot augustus zo'n beetje. Want bij de wesp overwintert de koningin. Die trekt zich in augustus terug de grond in, zodat ze zeg maar niet bevriest en kan overwinteren. De werksterwespen die hoeven dan geen broed meer te verzorgen. En het broed dat moet gevoed worden met eiwitten. En dat halen ze vooral van muggen en dergelijke. Nou, in augustus hebben die wespen zeg maar geen eiwitten meer nodig. En dan kunnen ze eten wat ze lekker vinden. En dan gaan ze op de limonade af, et cetera. En zijn er mooie toekomstplannen? Ja, er zijn zeker mooie toekomstplannen. Uiteraard willen we hier heel veel activiteiten ontplooien. Daarvoor werken we ook graag samen met IVN. Want dat is ook een club die dus hierbij betrokken is. Die hebben de aantrekkingskracht voor veel bezoekers. Maar wij gaan hier ook nog een schaapskooi informatiecentrum bijbouwen. En dat biedt nog ruimte voor heel veel activiteiten en heel veel aanloop. Met kleine horeca erbij. Dus dat wordt een mooi geheel. Maar in de winter worden er geen nieuwe...